Ah, goeie. Nou, dit is even een test. Wij zijn jong uit Britsterveen en het is een Friese radio. En de stelling die is dus waarom het Fries raakt. Nou, ik denk dat mensen zich in hun memmentaal het beste uitdrukken kennen. En nou, we zullen jongens zien als het rakt ja of nee. Dus, daar moet ik het maar beletten. Nog even en dan beginnen de bands, dus we zien het wel. De rules roelen. De rules roelen en daarom rokt Friesland rokt. Rokt de Friesland roelt. Roelie roelers. We are the roulettes and we rule. Hey, daar is Roffel! Woe! Roel! Ja, je wiekt weer even. Op de achtergrond spelen er een B. Nou, als dat nou net rokt, dan weet ik het net. Doei! Waarom rokt het? Nou, het rokt omdat NMB rokt. LMB rokt. De Del rokt, is mem rokt, Stwammem rokt, altijd maar Fries is. En Piebe, Jan, Tegen, Tuinus, Beppe in de pit. Grote Pier rokt. Fries rokt omdat het mooie taal is en mooi klinkt. En nou heb ik grutskopjes Frieske taal.